Hi, buddy. I'm your friendly neighborhood police officer. Would you like a glass of water? Yeah, actually. That's too bad. Security cameras picked up this. De Lego Movie videogame is de zoveelste avonturengame waar de populaire bouwstenen en figuren centraal staan. Maar na persiflages op bekende filmseries zoals The Lord of the Rings, Indiana Jones en zelfs Star Wars, is het nu de beurt aan een game rondom de Lego film. Everything is awesome! Het verhaal van de Lego Movie videogame is vrijwel gelijk aan de gelijknamige film die in de bioscopen draait. Jij neemt als speler onder andere de controle over Emmett, een constructiemedewerker die dag in dag uit zijn leven in routine leeft. Dit verandert plots allemaal wanneer hij per ongeluk wordt aangezien als de redder van alle Lego-werelden. Well, I know that I for one am very excited to work with you guys. Gered door Wildstar en opgejaagd door Good Cop, Bad Cop. They took the hard way. Fire! En andere onderdanen van Lord Business is het spel een race tegen de klok om het Lego-universum te redden. Why is it so hot up here? Am I above a fire? No. In de game bestuur je naast Emmett ook nog een handvol andere personages uit de film. Dit kan Wildstar zijn, maar ook Batman. Relax everybody, I'm here. Batman! Of een gigantische robotpiraat. Elk figuur komt met zijn of haar eigen krachten. Zo kan Emmett met een drillboor de boel slopen, maar kan Wildstar hoger springen en speciale routes beklimmen waar niemand anders bij kan. Het spel maakt onderscheid tussen normale bouwers en masterbuilders. Normale bouwers, zoals Emmett en vele andere figuren, hebben eerst een bouwplan nodig om iets te kunnen bouwen. How's about you go find some instructions to build a wrecking ball, huh? Deze blauwdrukken liggen verspreid over de levels en moeten dus eerst gevonden worden voordat je een machine of ander apparaat kan bouwen. Masterbuilders daarentegen kunnen van alles bouwen zolang ze maar alle onderdelen gevonden hebben. Zo bouwt Wildstar uit het puin een motor. Wow, that's awesome! Maar kan Benny als overenthousiaste hacker en astronaut een ruimteschip maken? Spaceship! No, you can't. The skies are surrounded. That's okay. I didn't really want to build a spaceship anyway. That's cool. Het spel telt in totaal meer dan 60 speelbare personages, waarvan de meeste spelenderwijs vrij te spelen zijn. Om door de levels te komen speel je nooit met één figuur. Je dient af te wisselen tussen meerdere personages om zo de puzzels op te lossen of de weg vrij of toegankelijk te maken voor anderen. Het wisselen van poppetjes gaat snel en eenvoudig. En als je even klem zit, maakt één van de helden wel kenbaar dat hij nodig is. Leave the hacking to me! De Lego Movie videogame neemt de speler mee naar alle werelden uit de film. Het avontuur dat begint in de stad brengt de helden al snel naar onder andere het Wilde Westen. Where are we? Een onderwaterwereld en de wolkenwereld van Unikitty. I wish I could get rid of all the rainbows. Hoog in de wolken sluit de vrolijke Unikitty zich aan bij de heldengroep. Maar ondanks dat ze schattig oogt en uiteenlopende regenbogen kan bouwen, kan ze toch erg woedend worden met alle gevolgen van dien. Het spel is net zoals vele andere Lego games met z'n tweeën gelijk te spelen. Gezamenlijk ga je dan op avontuur en help je elkaar uit de brand. Come on, we have to get out of this pit and stop Lord Business. De Lego Movie videogame lijkt op het eerste gezicht een zoveelste Lego game. Maar dit spel is gebaseerd op de gelijknamige film en dat voegt toch iets toe. Om te beginnen zijn de stemmen uit de film terug te horen en maakt de game, net zoals de film, gebruik van alles wat Lego is. As sure as my name's Batman. Technically it isn't. Beide zitten namelijk niet vast aan een thema. Van Lego kan je tenslotte alles bouwen. There's also this one, Pirate's Cove, Knight's Club, Vikings Landing, Clown Town, a bunch of others we don't need to mention. De afwisseling van personages en de onderlinge interactie maakt het gehele avontuur een vrolijke boel. You are so disappointing on so many levels. De levels worden tussendoor afgewisseld met fragmenten uit de film. Lord Business. Dit met het resultaat dat je daadwerkelijk een interactieve variant van de film aan het spelen bent. De Lego Movie videogame is vanaf nu verkrijgbaar en is zowel voor jong als oud. De game is te spelen op de PC, Nintendo 3DS, PlayStation 3 en 4, de Wii U, Xbox 360 en Xbox One. I think I got it, but just in case, tell me the whole thing again, I wasn't listening.